Nee. Pak hem dan. Nee, dan was het van de schouders. Ik denk dat we een betere afkomst hebben. Het is gewoon lekker om... dat ze uiteindelijk hier van het huis af zijn. Dat ze een hele nare periode van hun leven kunnen afsluiten. Ja, ja. Voor 2 kinderen heel erg belangrijk. Hallo. Ja, ja. De volgende tijd, en dat stond ook wel een beetje op te doen. Dit was uitstel van executie. Dit dag. Toch eigenlijk wel een teruggebleid. Daar nog even staan genieten. Ja, wat spelen.